Dinsdag werd in Merkelbeek het kinder-OLS gehouden. Een recordaantal van 30 scholen deed mee aan het schuttersfestijn. Een van de deelnemers was basisschool De Verrekijker uit Amsterrade. Na een paar lessen van de plaatselijke schutterij moeten de leerlingen vandaag vol aan de bak. Veerle, het is zover, jullie gaan schieten dadelijk, hè? Ja. Hoe hebben jullie je voorbereid? We hebben elke vrijdag geoefend op de schutterij zelf. En ja, gewoon dan elke keer gewoon schieten eigenlijk. En hoe ging dat schieten? Best goed. En hoe hebben ze dat gedaan? De beste uitgezocht of hebben jullie je vrijwillig opgegeven? Je kon op één vrijdag daarheen gaan als je hem mee wou doen. En dan kon je nog een keer gaan. En dan, toevallig waren er toen al 6, maar als er meer waren, kozen ze de beste uit. Dus jij bent een van de beste? Eigenlijk kan, ja. En die pakjes, hoe komen jullie daaraan? Die hebben we zelf gemaakt. Dus Hoe lang heb je erover gedaan? eigenlijk vanaf toen we wisten dat we het gingen doen. Vind je dat leuk, schutterij wezen? Ja, best wel. Moet je later ook schutster, denk ik? Dat denk ik wel niet. Het is toch wel belangrijk dat zoiets blijft bestaan, zo'n cultuur, of niet? Dat is wel leuk, ja, als dat blijft bestaan. Goed, dan vraag ik even aan de hele groep, hebben jullie er zin in? Ja! Zijn jullie er klaar voor? Ja! Nog even snel oefenen voor de optocht. Maar wat is ook alweer links of rechts omdraaien? Nou ja, de jury is vandaag in ieder geval mild gestemd. Ja, dat kan gebeuren. Maar ik denk dat je hier als jury er niet op moet letten als het verkeerde commando wordt gegeven. Dat is wel belangrijk eigenlijk. Het is wel belangrijk, maar ja, links en rechts, dat is af en toe ook heel moeilijk. Hoe doen de kinderen het eigenlijk zo in het algemeen? Ja, afwachten. Ik weet het niet. Hè. We moeten afwachten. Kijken hoe ze Ik het... heb wel vaker kinderen zien lopen. Ja, zeker. Ja, meestal gaat het goed. Het gaat goed. En op welke punten laten jullie precies? Op de creativiteit, wat de kinderen zelf hebben mee mogen maken en noem maar op allemaal. Een beetje uitstraling van de kinderen, hebben ze er plezier in en dat is 99% hebben ze er allemaal plezier in en dat is het belangrijkste. Is het ook belangrijk dat de kinderen meedoen met de opvolging en zo, dat ze later ook misschien zelf wel de schutterij hebben? Dat is zeker. Dus we willen wel tradities in stand houden, dus dat zou leuk zijn. Ja. Veel plezier. Dankjewel, jullie ook. Jullie ook. Ja, burgemeester, het is zover, hè? Ja, geweldig. Heel veel volk op de been, maar de kinderen vanochtend fantastisch hoe die binnenkwamen, gemarcheerd. Ik ben trots. En ook de veiligheidsburgemeester natuurlijk. Hoe gaat het? Hoe loopt het allemaal? Tot nu toe alles prima. We hebben heel goed overleg gehad met politie, brandweer, de GOR en alles goed op papier gezet. Maar die paar activiteiten die we al gehad hebben, verliep ook allemaal zoals we dat ons wensen, zou ik maar zeggen. En heel veel volk op de been vandaag. Ja, heel veel volk op de been. We hadden ingeschat zo'n 10.000 bezoekers zouden komen. Daar is rekening mee gehouden. En het ziet er naar uit dat we die zeker halen als we er niet overheen zijn. Ahmed, ja, dat is een complete andere keuze. Dat hebben we samen met Sherida Kroon, dat is de koning van. Op het moment is de politie en de commandant is Samantha Noor. Samen, ze net de evenaren!
jongens, staan blijven. Verrekijker uit Amsterdam. We zijn de schutterij, we lopen samen in de rij. De winnaars van de buurt, een school die door de verrekijker tuurt. Linksom! Nou Veerle, we zijn een stuk verder op weg deze dag. Je hebt net de optocht gehad, hoe was die? Ja, die was leuk en het ging ook goed. Ging er helemaal niks fout? Ja, er was een klein foutje, maar dat hebben we hersteld en volgens mij merkte de jury niks. Dan loop je langs die hele grote mensenmassa, wat gaat er dan door je heen? Ja, dat is eigenlijk alsof je weet niet of het waar is eigenlijk. Beetje onwerkelijk of zo. Ja, dat is heel veel. En dat dan mensen alle ogen op jullie gericht, hè? En dat is ook heel cool natuurlijk. En nu komt het spannendste gedeelte volgens mij, vertel. Ja, ik moet zo meteen gaan schieten en we hebben toen net zo'n wedstrijd gehad over hoe je eruit ziet en zo. Dus eigenlijk hoe jullie kleding is en hoe jullie uitzien en hoe jullie marcheren en dat soort dingen. Hè? Is dat ook goed gegaan, denk je? Ja. Dan loop je zo'n optocht mee en dan staan er duizenden mensen langs de kant. En wat gaat er dan door je heen? Wauw, een beetje. Hele mooie bloemen heb je. Ja, dank je. Waarom hebben ze jou nou uitgekozen als koningin? Omdat ik een beetje koningachtig ben, denk ik. Is het wel leuk? Ja, heel erg leuk. Als je later groot bent, word je dan ook koningin bij de grote OLS? Ik zou het wel heel erg leuk vinden, ja. En dan volgt het ongetwijfeld spannendste gedeelte van de dag, het schieten. Met windbuksen wordt op de originele bulkers geschoten en dat is nog niet zo gemakkelijk. Ja, Veerle, ook bij slecht nieuws moet je de pers te woord staan, hè? Ja. 3 keer geschoten en... 3 keer mis. Ai! Helaas. Wat kan dat nou? Ja, het geweer schiet een heel klein beetje hoger dan dat je zelf schiet. En ja, je staat hier meer onder druk dan bij een training. Dus... Het heeft ook iets met de wind te maken. Ja, dat zou ook nog kunnen. Op een training was er een keer hele harde wind, toen waren er bijna geen raak. Dus... En nou weet je wat je nu fout hebt gedaan, dat het geweer een beetje omhoog gaat. Dus we kunnen misschien de volgende keer wat rekening mee houden. Je mag nog een keer, hè? We mogen nog 1 keer opnieuw. Dus. Of we gaan er nou raak schieten dan? 3. Afgesproken. Ja. Je hebt net ook geschoten, hoe ging het? Goed. Ik had er 2 van de 3 raak, dus dat was wel leuk. Dat is netjes. Hey, maar ik zie dat een hoop van jouw klasgenootjes dat die kleding aan hebben. Jij hebt gewoon je normale kleding aan. Ja, omdat ik een rok aan heb en ik sta liever met mijn benen open. En dat met die rok, dat kon niet, want kort maar zo'n stukje open. Dus dat... Oh, dat schiet niet op, hè? Nee. Ja, mag je nog een keer schieten? Wat ga je dan doen? Hopelijk alle 3 af. Hey Arno, jij bent de commandant. Ik heb je flink horen schreeuwen. Ja, dat kan wel kloppen. Het was ook best moeilijk eigenlijk, want je moet heel veel dingen onthouden en dan vergeet je de volgorde wel eens. Als je naar je troepen schreeuwt, dan luisteren ze wel, denk ik. Ja, dat klopt, alleen dan moet je wel het juiste zeggen. En dat heb je dat niet gedaan dan? Nee, ik heb het ook over, vooral als je 2 dingen door elkaar haalt, dan weten ze niet zo goed wat we moeten doen en dan ontstaat er chaos. Bij onze groep dan was het best wel chaos, want iedereen is gewend heel veel met elkaar te praten. Ik zag dat jullie met oefenen nog met linksom en rechtsom een probleem hadden.
Ja, bij het oefenen bij onze school ging het goed. Alleen nu waren ze een beetje in de war. Ben je toch wel tevreden over de groep? Ja. Hoe was het dan met die optocht lopen tussen al die duizenden mensen? Best wel spannend. Alleen dan moet je een beetje de spanning verbergen. Alsof het lijkt dat je niet aan... Of je het elke dag doet, toch? Ja. En als het niet zo is, dan moet je gewoon doen alsof. Dat heb je gedaan? Ja. Prima toch? Ja, best wel. Nou dames, hoe ging het de tweede keer? Bij mij ging het beter. Ik had de eerste keer 0 af en nu heb ik er 2 van de 3 af. En jij? En dan ook 3 van de 3 af en de vorige keer 2 van de 3. Maar jullie hebben een geheim wapen. Ja, dat klopt. Dat is deze bril. Wat is daar geheim aan dan? Omdat met deze bril zie je extra nog meer. Je hebt hem ook uitgeleend aan Verla, hè? Ja, dat klopt. Zet hem nog eens op, Verla. Zie je de wereld nou een stuk beter? Ja. Is het klaar met schieten? Was het leuk? Ja, het was heel leuk. Ook al heb ik niet alles afgeschoten, het gaat gewoon over plezier. Dus dat is met de Olympische Spelen, zeggen ze, meedoen is belangrijker als winnen. Ja, dat is klopt. Volgend jaar weer? Tuurlijk, als het dichtbij is hopelijk. Ik hoop dat het weer kan volgend jaar. Ja. Dank jullie wel. Hebben ze het goed gedaan? Na het optellen van de optochtpunten, de jurybeoordeling en de schietresultaten werd basisschool Sint-Jozef uit Merkelbeek tot winnaar van het Kinder-OLS 2017 uitgeroepen.